Het Schouwburgplein, zoals we het nu kennen, heeft in de afgelopen decennia de nodige metamorfoses ondergaan. In de jaren voor de Tweede Wereldoorlog was dit plein een stuk grond in het centrum van Venray, met een jongensschool en een aantal huizen, zoals het huis van de hoofdonderwijzer. Helaas worden in de Tweede Wereldoorlog door zware bombardementen veel gebouwen en huizen in het centrum van Venray vernield. Overal waar geliep, dat is natuurlijk gekost niet meer door de grote straat fatsoenlijk lopen. Dus dat lijkt helemaal vol puin. Want dan heb ik dikwijls in de grote straat staan te schouwen hier. Waar ik die ierland allemaal zag. Op de plek van de vernielde jongensschool bouwt men tijdens de wederopbouw een aantal noodwoningen. De onderwijzerswoning overleeft het oorlogsgeweld en wordt een nieuwe woning van de gemeentesecretaris Henk Vorst. Van een plein is echter nog geen sprake. Sterker nog, met het officiële herbouw- en uitbreidingsplan zou op deze plaats een busstation komen voor de toen nog op het Gouden Leeuwplein opererende busonderneming Vitesse, de latere Zuidooster. Zover is het uiteindelijk niet gekomen. Men zag meer in een locatie net buiten het centrum, aan de Julianasingel. In de jaren 60 zien we de eerste grote verandering als wordt besloten dat Venray een cultureel centrum krijgt, de Bijenkorf, de latere Schouwburg. De grond voor het cultureel centrum wordt verhard met grind en er ontstaat een nieuw straatbeeld, het Schouwburgplein. Begin jaren 70 krijgt het centrum wederom een facelift. Er wordt op het plein een kunstwerk van beton geplaatst, het Spelement. Ook worden er vitrinekasten geplaatst en hoofdzakelijk aan de schoolstraatkant luifels gerealiseerd. Het plein krijgt, voor zover dat mogelijk is, een meer multifunctioneel karakter. De weekmarkt, de kermis en tal van andere festiviteiten kunnen plaatsvinden op dit plein. In 1981 worden de vitrinekasten weer verwijderd. Door deze obstakels is het plein toch minder geschikt voor grote evenementen. In 1992 wordt het plein wederom heringericht. Het markante kunstwerk wordt verwijderd en het Schouwburgplein wordt, evenals een aantal straten eromheen, autovrij gemaakt. Wat uiteindelijk overblijft is een vooral stenen plein. In 2007 wordt het dan ook tijd voor verandering. De infrastructuur moet op de schop, want men is een beetje uitgekeken op het saaie Schouwburgplein. In de plannen die volgen loopt het team Centrum op de schop met het idee om in samenwerking met de gemeente Venray het plein te voorzien van onder andere banken, houten lichtmasten en een heuse fontein. Het idee vindt ruime meerderheid en het plan wordt gerealiseerd. In april 2010 wordt de fontein, die is omgedoopt tot de Millenniumfontein, met medewerking van het Mondiaal Platform Venray en de gemeente Venray op een feestelijke manier met veel dans en zang onthuld. Dansschool Dizzy en Danshuis Venray verzorgen de dans. Muziek op school verzorgt het muzikale gedeelte. Voorafgaand aan de onthulling hebben alle 24 basisscholen van de gemeente Venray met veel creatieve handjes rondom de fontein een bloem van geschilderde panelen gemaakt. Tijdens de onthulling, waar meer dan 5000 mensen bij aanwezig zijn, wordt de bloem door danseressen dansend geopend en wordt de fontein onthuld.
In de aanloop naar de onthulling van de fontein heeft Bart Veldpaus van Mondiaal Platform Venray, die zich inzet om de millenniumdoelen te realiseren, ook een wens. Ik had het geluk eens een keer bij de burgemeester Waals, de oude burgemeester, aan tafel te mogen zitten. En die vroeg op het eind aan mij: Bart, heb je nog meer wensen? En toen zei ik van, Jos, ik zou zo graag willen dat die millenniumdoelen, die logo's, dat die ergens in Venray definitief zichtbaar worden. Dat moet ergens in het centrum komen. Eerst was het Bleekplein, toen het pleintje bij de Ode-apotheek en later werd dat de fontein. En toen hebben we besloten om hier in die buitencirkel van die 24 segmenten die logo's te verwerken. En dat is hier nou mooi te zien. Maar wat zijn nu eigenlijk die millenniumdoelen? De naam verwijst naar het jaar waarin de doelen zijn geformuleerd, het jaar 2000. Door de voorspoed van de jaren 90 kende men in de wereld te veel achterblijvers en daar schaamden de mondiale politieke leiders zich voor. In 8 doelstellingen hebben de Verenigde Naties in 2000 aangegeven hoe een goede, leefbare, humane en duurzame wereld er in 2015 uit zou moeten zien. Hoewel er nog veel werk te doen is en de meeste doelen niet gehaald zijn, wordt er in de loop der jaren toch enige vooruitgang geboekt op het gebied van honger en armoede, onderwijs, gelijke rechten voor iedereen, gezondheid, duurzaam milieu en eerlijke handel. In Nederland is dit met 60 maatschappelijke en ontwikkelingsorganisaties zoals Cordeet, ICO en Oxfam Novib tot stand gekomen. Het Mondiaal Platform Venray is dé speler in het veld die namens de gemeente Venray de handschoen van de Verenigde Naties oppakte en tot op vandaag de boodschap uitdraagt. Om naast de mooie afronding van deze pleinen ook aandacht te krijgen voor de millenniumdoelen. De slogan is vaak: denk mondiaal, maar handel lokaal. Dus denk aan de hele wereld. Vergeet niet dat er meer is dan alleen je eigen omgeving. En maak dat waar in je eigen omgeving. Doe er zelf wat aan. En ik denk dat heel veel mensen daar vandaag weer een klein beetje beter aan hebben leren denken. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna